Deze kandidaat, of eigenlijk moet ik zeggen kandidaten, hebben DIS. Vroeger bekend als een meervoudige persoonlijkheidsstoornis. Deze psychische aandoening heeft ze gekregen door traumatische ervaringen uit haar jeugd. En omdat ze daar destijds niet mee om kon gaan, heeft ze meerdere persoonlijkheden ontwikkeld die dat wel kunnen. Het is echt een overlevingsmechanisme geworden voor haar. Want de trauma's echt verwerken is hierdoor natuurlijk enorm uitgesteld. Wij zijn het systeem deskundig. Dat bestaat uit meer dan 100 mensen. Vrouwen, mannen en kinderen. We hebben allemaal onze eigen gedachten en ideeën en meningen. Daarom beginnen wij elke dag met een gezamenlijke bijeenkomst. Welkom Stronghold System bij deze bijeenkomst. Amy, dankjewel dat je er bent. En welkom aan Saar. Zijn er verzoeken voor wat we vandaag deze week gaan doen? I want to go to the Mac store. Oké. Okay. Amy wil naar de Mac winkel. Schrijf ik dat zo op? Yes. Dus eigenlijk sta ik hier nu met 100 mensen. Ja, minstens. We ontmoeten nog steeds nieuwe mensen van tijd tot tijd. Want je zegt ook we. Ja. Heb je ook liever dat ik je met we aanspreek? Ja, absoluut. En wie zijn er dan allemaal? Het zijn verschillende mensen met hun eigen leeftijden, hun eigen namen, hun eigen interesses, hun eigen genders. Maar welke personen heb ik dan allemaal voor me? Nou, nu heb je alleen Saar voor je. En dan zijn er dus nog andere mensen die meeluisteren. Zodat als die zo meteen naar voren komen, dat ze niet helemaal niet weten wat er aan de hand is, wat er gebeurt. Kan ik eigenlijk ook nu iemand anders spreken? Ja, dat kan. Heb je een voorkeur? Nou ja, waar kan ik uit kiezen? Amy of Bailey, die zijn in de buurt. Amy is een jonge vrouw, die veel van make-up houdt. En Bailey is een persoon die heel erg van koffie houdt en ook wel van een praatje. Nou, laten we dan eerst even, ik heb wel zin in wat make-up tips, Amy. Oké, nou, dan ga ik even naar binnen, zoals ik dat noem. En dan ga ik vragen of Amy naar de voorkant wil komen. Oké. Oké, ik ga mijn ogen dicht, want anders vind ik het raar als mensen naar mij staan te kijken. Is goed. Hey Amy, wil je naar de voorkant komen voor mij? Hoi, ik ben Amy. Hoi, ik ben Jurre, aangenaam. Hoi Jurre. Welkom in ons huis. Ja, thanks. Ik ben Amy, ik ben 21. En ben je nou bijvoorbeeld echt een heel ander meisje dan Saar, vind je? Ja, dat denk ik wel. We zien er ook heel anders uit. Saar zou denk ik nooit make-up dragen. En zijn er ook bijvoorbeeld jongens? Ja, zeker. Best wel veel eigenlijk. Oké, wil iemand, een van de jongens, specifiek naar voren komen? Hallo. Hi. Oh god, je bent op tv. Oké. Mag ik wat water? Tuurlijk, neem lekker een slokkie. Ja. Vertel eens wat over jezelf, nu je er toch bent. Ja, nou, mijn naam is Daniel. Oké, ik ben Jurre. Hoi Jurre. Maar dan zit je dus ook telkens heel erg anders in je lijf, want je bent een gast, maar je hebt wel borsten. Ja, helaas. Ja? Had van mij niet gehoeven hoor, maar gelukkig is het een beetje bedekt. Ja. Esther wil graag een lange rok aan. Die optie hebben we, maar ik denk dat Bailey en Drake en die ook daar echt niet blij mee gaan zijn. Zeker als we nog de stad in moeten. Dus ik denk, Esther, dat het beter is als we geen rok aandoen. Daniel, hoe is de DIS helemaal zo gekomen? Ja, DIS wordt het meest geassocieerd met vroeg kinderlijk trauma. En dat is bij mij dus ook zo het geval. Hmm. En wat er vroeger precies gebeurd is, daar wil ze niet over praten. Omdat het trauma tot op de dag van vandaag niet verwerkt is. Ik denk, Amy, als we jou de kans geven dat je hier over een uur nog zit te make-uppen. Dus misschien kunnen we mascara en lippenstift of zo? I guess so. Dat is bijna geen make-up, hoor. Ik bedoel, dat is gewoon wat ik elke dag minstens op heb. Valt dit te genezen, eigenlijk? Daar verschillende meningen over. Genezen is ook alsof het een ziekte is. En ik zie het zelf niet zozeer als een ziekte. Want hoe ik het uitleg is, de mensen zijn niet het probleem. De trauma is het probleem. En daarvoor zeggen ze inderdaad dat je de trauma moet verwerken. En dat er dan dus kans is dat je weer één persoon wordt. Maar het blijkt dat maar 12,8% van de mensen na al die jaren therapie dat ook echt behaald hebben. De
want ik voel me beter. Mooi zo. Vandaag staat er een middagje shoppen op de planning. Maar met wie? Dat is de grote vraag. Wie is er nu? Emily. Emily. Ja, hoi. Hoe voelt zo'n plek als dit? Ja, het is wel druk. Vaak is het dan druk in mijn hoofd. En als er dan zoveel mensen om mij heen zijn, dan is het bijna moeilijk te differentiëren tussen wat nou binnen en buiten is. En daardoor zou ik erg in de war kunnen raken. En ja, als ik verward raak, dan ga ik switchen tegen mijn wil in. Dan raak ik echt de controle kwijt. Maar en is er dan ook wel eens een flinke ruzie? Ja, soms wel ruzie. Waarom? Ja, omdat we het niet eens kunnen worden over bepaalde beslissingen. Maar over wat dan bijvoorbeeld? Ik zit natuurlijk gewoon op 70% waaijong, dat is 70% minimumloon. En daarbuiten heb ik natuurlijk eigenlijk meer kosten. Want niet alleen ik wil een nieuw shirtje of heb een nieuw shirtje nodig. Maar Drake wil ook een nieuw shirt waar hij naar buiten wil en kan, weet je. De snoepwinkel. Ja. Is er nu iemand die denkt, hallo, dit is mijn... Oh ja, wie? Emma. Nou, laat haar komen. Oké. Hoi. Hallo. Ah, we staan hier op een hele leuke plek. Want zal ik je een geheimpje verklappen? Oké. Ja, je mag snoep kopen. Yes. Kom maar pakken. Oké. Deze? Ja. En deze? Gaat iedereen hier heel blij mee zijn dat jij dit nu doet? Ik denk niet dat iemand die lust, behalve ik. Deze Twizzlers. Oh, Emma, ja. Deze unicorns. Deze? Ja. Echt? Ja, tuurlijk. Zo, kijk hoe groot dat. Waren jullie vroeger ook al met meer? Ja, ik weet ook wel, zeg maar, heb ik wel herinneringen van dat ik als kind al met andere kinderen speelde, maar die dan in mij waren in een soort fantasiespel. En ik heb ook heel lang niet geweten dat die kinderen er niet echt waren. Dat andere mensen die niet zagen zoals ik die zag, dat kwam ik pas achter toen ik gediagnosticeerd werd. Hoe was dat dan, dat moment om dat te horen? Ik geloofde er niks van. Nou, en toen het eigenlijk mijn werk ging beïnvloeden, dus twee keer gebeurd dat ik het nog weet. De eerste keer was dat iemand jarig was en ging trakteren. En toen was er dus opeens cake en taart en toen kwam Emma naar buiten en ik kwam taart eten. Ja. En een andere keer was dat de snoepjesautomaat niet deed. En toen is er ook een kleintje gekomen en die is gaan huilen. En dat was echt over de toeren. Dus ben ik ontslagen twee keer. Oké. Okay. Amy? Ja, hoi. Kijk, dat komt goed uit. Want je hebt vanochtend al gezegd dat je make-up wil. Ja. Is dat dan financieel nog een dingetje? Of kan je nu gewoon echt alles? Ik weet bijvoorbeeld dat ik 10 euro per maand mag uitgeven aan make-up. Laten we dan in ieder geval binnen het budget van 10 euro blijven. Ja. Even kijken, zie je nog lippenstift? Deze zijn allemaal te duur, hè? Zie je? Maar soms kan ik dan ook zeggen, hey, Isa, mag ik nog even 5 euro van jouw zakgeld als ik het in deze kleur neem? En dan kan ik bijvoorbeeld voor 15 euro iets uitkiezen. Dus dan gaan we voor deze? Maar ik wil liever deze. Dat zegt Emily, hè? Zien, dan moet ik kiezen. Maar zij denkt dat ik nu deze dan neem omdat zij die wil, niet omdat ik hem wil. Oh, ja. Daarom ga ik dus gewoon voor de 10 euro. Dan heb ik die discussie niet. Want dan kan ik kiezen wat ik wil kiezen. Ja, snap laten wat we voor bedoel? De 10 euro gaan, alsjeblieft. Okay. Zijn we sneller klaar. Kunnen we er nu voor zorgen dat er een jongen boven komt die waarschijnlijk helemaal niet van make-up houdt? Ja. Hallo. Hallo. Drake? Yes. Oh, you speak English? Yes. Okay. We just bought some makeup. Oh, wow. Yeah, for you. For me? Yeah, well, not for you, but for Amy. Oh, okay. Yeah, that makes more sense. I don't wear makeup, obviously. Okay. You are wearing a little bit of makeup from this morning. Oh, right. Like, but you don't feel like... Well, so for me, I have a really big... dissonance from this body. So this body is wearing makeup, but I'm not. Mm-hmm. Right? I notice I'm in a female body, but I'm not. So I like really distance myself from that as much as possible. Are you glad that this costs 10 euro? Fits within Amy's budget, I guess. Yeah. Yeah, I mean, I wouldn't spend my money on it. But it's not yours. But it's not mine, so it's fine. Okay. Yeah. Well, let's take it. Awesome. Nou, ben je er blij mee? Ja, zeker. Yes.
Omdat dis zo onbekend is, kunnen veel mensen zich moeilijk voorstellen dat iemand er echt van overtuigd kan zijn uit meerdere personen te bestaan. Hierdoor wordt er vaak aan getwijfeld of het nou wel echt is. Nou ben ik nu natuurlijk een paar dagen met je mee geweest op stap. En lopen jullie er ook vaak tegenaan dat het niet wordt geloofd? Ja, dat gebeurt heel vaak. Niet alleen bij mij, maar echt bij iedereen met dis. Een onzichtbare stoornis wordt heel vaak natuurlijk niet geloofd. En dat is best wel lastig om mee om te gaan natuurlijk. Want het is mijn waarheid. Wat bedoel je met mijn waarheid? Ja, ik weet 100.000% zeker dat ik dis heb en dat ik meervoudig ben en dat ik meerdere personen in mijn lichaam of in mijn hoofd of waar ze dan ook zitten heb. En als jij denkt dat het niet zo is, dan kan ik daar niks aan veranderen. Mijn waarheid verandert daar niet door. Mijn realiteit verandert er niet door wat andere mensen over mij denken of over mijn dis denken. En om de stoornis beter te begrijpen, heb ik iets meer uitleg nodig over wat er omgaat in het hoofd van mensen met dis. En daarom heb ik afgesproken met een psycholoog die meerdere mensen met deze stoornis in behandeling heeft. Ja, want hoe kan het nou dat iemand met dis echt verschillende personen ontwikkelt? Meestal heeft het te maken met heel vroeg kinderlijk trauma. Dan gebeurt er iets wat zo heftig en zo groot is dat zich als het ware van binnen stukken afsplitsen. Dus dan is er een stuk wat het trauma heeft. Waardoor als je in het stuk zit wat niet het trauma draagt, dan kun je beter functioneren. Want je draagt die pijn niet, die angst niet, die verwarring niet. En zo kunnen mensen ook in steeds meer stukken splitsen, afhankelijk van hoe heftig en hoeveel ze dingen meemaken. Het is echt een soort van coping. Ja, het is een overlevingsmechanisme. Ja. En daar zie je ook het switchen ontstaan. Dus op het moment dat ik Pietje ben en ik heb een bepaald trauma en het komt te dichtbij, dan switch ik naar Klaasje. En die heeft dat trauma niet en die verdraagt dan wat er op dat moment gebeurt. En dat is dus hoe dat copingmechanisme ook werkt. Iemand kan weg van de pijn. In hoeverre bestaan die personen dan echt? Ja, wat is echt, hè? Dat is wel een ingewikkelde vraag. Voor degene die al die mensjes in zich heeft, ik noem ze soms mensjes, zijn ze echt. Alleen, het is natuurlijk wel hun eigen realiteit. Het is wel de eigen realiteit van degene die al die mensjes in zich heeft. En het is natuurlijk niet echt. Om ooit weer terug te gaan naar één persoon is therapie noodzakelijk. Helaas is het tot op heden nog niet gelukt om de juiste behandeling te vinden. Je hebt nu een aantal jaar de diagnose. Ja, 10 jaar. 10 jaar? Ja. En waarom is die behandeling er nog niet? Ik heb wel verschillende intakes gehad. Maar ik word elke keer niet aangenomen omdat ze of niet weten hoe ze met de dis moeten omgaan. Of ze zeggen dat ik te veel trauma heb. Om toch de noodzakelijke rust in haar hoofd te krijgen, is ze aan het mediteren geslagen. Dit is een goed hulpmiddel, maar het is zeker niet de oplossing. Die vogel is echt heel lief voor ons aan het zingen, hoor. Ja, ik moet mooi, natuurlijk he? Niet praten. En hoe vaak doe je dit dan in de week? Nou, in de zomer wel, bijna elke dag. Ja? Ja. Maar denk je dat je het ook zonder zou kunnen? Leven zonder meditatie? Ja? Ja, denk het wel. Ik had liever behandeling gehad, zeg maar. Ik denk dat ik daar toch meer mee opgeschoten was dan alleen meditatie. Maar het helpt, alle kleine beetjes helpen. En zo bouw je natuurlijk een beetje wat ze noemen de toolbox op. Daar stop je allemaal kleine dingen in die helpen. En al die kleine dingen maken dat je leven een beetje beter wordt. Ja. En meditatie is één van die dingen voor mij. Ja, want je zegt het al zelf, die behandeling. Hoe kijk je daarnaar? Ja, ik hoop dat ik ooit behandeling krijg. Dat ik mijn trauma's kan verwerken. Ja, dus het is gewoon hopen dat dat snel wordt gefixt. Ja, absoluut. En zijn er nog andere dingen waar je voor jezelf op hoopt? Ik hoop vooral dat het goed blijft gaan. Dat ik stabiel blijf. Nu lijkt het misschien net op tv alsof ik heel veel controle over dat switch heb. Maar eigenlijk heb je misschien 5 mensen gezien met wie ik heel goed contact heb. En die andere 95, weet je, die komen ook niet op beeld. En die hebben... Ja, die zijn veel minder in het hier en nu. En ik hoop dus voor mijn toekomst dat alle mensen in mij gaan ervaren dat we nu veilig in het hier en nu zijn. En in therapie hun eigen trauma zelf mogen verwerken. Ja. Zou je je leven zonder iedereen kunnen voorstellen? Nee. Het is altijd zo geweest voor mij. Denk ook altijd, vind ik het heel zielig voor jullie wie alleen zijn. Nou... Dat snap ik wel, want ik kan me soms wel heel alleen voelen. Hmm. Dan ben ik echt alleen met mezelf en dat hebben jullie dus niet. Ja, ik kan me ook wel alleen voelen hoor, maar het is toch anders denk ik. Hoe is dat dan? Wat is dat dan voor alleen? Ja, alleen met mijn systeem. Alleen met
En verder niemand. Zeker als ik dan word afgewezen voor hulp of zo. En zeker als ik dan in crisis ben. Nou, dan kan ik me wel echt alleen voelen. Dus ja. Ik denk, nou, niemand komt ons echt helpen, behalve wij onszelf.